we zijn nu bij Hooiweg Zuid. En die heeft een onderdak gevonden, toch in Paterswolde. Want Hans, de aanloop die was niet zo leuk, want je had nog geen opbouwplek meer, hè? Nee, we werden in februari, maart werden we, nou ja, niet helemaal verrast. We wisten wel dat we ooit bij het vliegveld weg moesten. Maar ja, het kwam toch nog een beetje onverwacht. En de mooie opbouwplek ging teloor. Dus we zaten wel een beetje met een probleem, ja. Dus hebben we lang over gesproken. Contact met het hoofdbestuur gehad. En die heeft met de gemeente overlegd. En nou ja, het heeft allemaal lang geduurd. Nou, heel lang verhaal kort. Uiteindelijk, we dachten niks te gaan doen. Alleen het land. Uiteindelijk hebben we toch besloten. We gaan in de Rutgershal samen met Duinstraat, met het COA. En we bouwen een kleine wagen. Maar een kleine wagen bouwen, dat is niet des Hans. Nou ja, het is niet des Corso's Eelde, maar ja goed, we zijn in elk geval blij dat we iets hebben. En dat maakt toch dat de wijk bijeen blijft en dat is toch wel van belang. Want ja, als je helemaal weer niks doet, we hebben corona al gehad, dan valt de wijk misschien nog verder uit elkaar. Dat moeten we niet hebben met Corso. Wat beeldt het uit, Hans? Of is dit een rare vraag? Nee. We hebben het ontwerp geïnspireerd op het originele wat we hadden gekozen, Marrakesh. Dat was onze eerste keuze ook. En we hebben het wel moeten aanpassen uiteraard, want ja, we hebben geen 12 meter. Dus ja, we hebben zelf als wijkbestuur bij elkaar gezeten. We hebben een hele goede tekenaar, Harry Hoyting. En die heeft het een beetje aangepast. Maar het idee daarachter is nog steeds hetzelfde als Dini Arends had. Leg even uit, Marrakesh. Marrakesh, nou, Marokkaanse stad. Bekend om zijn souks. En dat gaan we hier ook uitbeelden, 4 stadsmuren. En binnen in de wagen gaat het gebeuren. Er komt een markkraam in waar van alles verkocht wordt. Keramiek, kruiden. Nou, je kunt het zo gek niet bedenken. Dat gaan we allemaal uitbeelden. Er komen 5 figuranten op. En nou ja, voor de rest creativiteit alom. Zoals Hooiweg Zuid bekend om is. Er komt ook een nostalgische trekker voor, hè? Er komt een hele nostalgische trekker. Ik weet niet precies hoe oud hij is. Ik heb hem gisteren voor het eerst gezien. Bij knaloranje, geloof ik. Maar ja, dat wordt wel een feestje, denk ik. Al die oude trekkers voor de Korsenwagens. Dat is wel heel erg leuk. Nou, aan jou te zien ben je wel blij dat je het in stand hebt kunnen houden. Want de woorden, als je zegt van we doen niks meer, dan is volgend jaar wordt al een kritisch jaar. Nou, we focussen ons even op dit jaar. We zijn al een kleine wijk en we hebben gewoon gezegd wij bouwen dit. Dat is al een enorme winst. We zijn laat begonnen, eind juni, begin juli. Nou, dan vind ik het toch al heel bijzonder dat we dit op de weg kunnen krijgen. En na het Corso gaan we in alle rust evalueren als wijkbestuur. In samenspraak met het hoofdbestuur. En dan kijken hoe het met de opbouwplek verder moet. Ja, want die worden schaars, denk ik, in het dorp, hè? Dat is echt wel een probleem. Want niet alleen wij zitten ermee. Ook Korenbloem heeft in het verleden wel problemen. Centrum heeft problemen gehad. Ja, het is en blijft toch wel lastig. Dus ik hoop dat er echt wel een oplossing voor komt. Het voordeel van zo'n klein wagentje, dat je heel veel bloemen op het land hebt en dat de kas goed gespekt wordt. Of ga ik nou te ver? Nou, we hebben een goede opbrengst van de bloemen. Het land hebben we heel goed bijgehouden, dus dat komt op zich wel goed. We gaan wel vrij unieke kleuren gebruiken op deze wagen. We poederen dahlia's dit jaar, worden novum. We krijgen bruine dahlia's er onder andere op, dus dat is wel heel erg leuk. Nou, en de rest kan natuurlijk uiteraard naar andere wijken, andere corso's. Dus daar verdienen we geld mee. En ik ben ook blij dat je hier kon langskomen om onze wagen in wording te zien. Dus helemaal goed. Thank you.